In Natuur en Zo gaan we dit keer bomen over de geschiedenis van de kasteeltuinen. En die bomen die zeggen heel veel over deze geschiedenis. En de geschiedenis zegt me veel over hoe alles nu erbij ligt. Heb ik een beetje zo goed samengevat, Chantal? Ja, vandaag gaan we het hebben over de familie van graaf Levenwulf Metternich, die hier van 1881 tot en met 1917 heeft gewoond. Ja. Met zijn vrouw en 8 kinderen. En ze hebben best wel wat achtergelaten wat nu nog steeds bepalend is voor het park. In de tijd dat de familie hier woonde kwam de Engelse landschapsstijl in opkomst. En dat ging zich voornamelijk over solitairbomen en dan het liefst bijzondere bomen. En van die bomen zijn er vandaag de dag nog heel veel over. Dus er zijn nog heel veel invloeden uit die periode in het park zichtbaar. Het kasteel is in het verleden afgebrand. Dus eigenlijk alles wat je nu aan die kant ziet, was weg. Het kasteel was een U-vorm, maar het geld was alleen toereikend om dat gedeelte aan te bouwen. En dus daar zie je eigenlijk waar nu het grind ligt, hoort eigenlijk nog een vleugel te zitten. Hij heeft het opgelost om hiervoor op het plein platanen te planten. Maar omdat die dus op de fundering van de kelder staan, hebben ze dus minder ruimte gehad om te groeien. Waardoor ze dus veel kleiner zijn als deze die hier staat. Die dus wel echt een ruimte heeft gehad en dus al echt mooi volwassen is. Als je nu al een beetje goed kijkt, zit er ook een verschil in de mammoetbomen. Ze zijn ook allemaal tegelijk geplant. Ook de mammoetboom die nu op het toernooiveld staat, zijn alle 3 tegelijk geplant. Die hele statige, dikke. En één heeft een gladdere stam, die zit nog in zijn jeugdfase. Let wel, het staat hier ruim 125 jaar, maar nog steeds in zijn jeugdfase. En de andere is de jeugdfase al voorbij en die stam heeft meer rimpels. Dat is een moerascypres. Die zijn dus ook door graaf Wolf Leven Metternich geplant. En die staan er dus ook al een kleine 125 jaar. En hij is natuurlijk echt van invloed in de omgeving hier. Het schermt een beetje het uitzicht naar de buitenwereld af. Er zit een reigerkolonie in, ook heel bijzonder. Ja, en het is natuurlijk prachtig dat er iets uit die tijd hier nog zo bepalend kan zijn voor het uitzicht. Ik heb een kopie van een kaart uit 1896 meegenomen. Dit is nog echt de originele opzet van hoe het in de tijd van Metternich was. Maar je ziet het dus ook vandaag de dag nog echt terug. En ja, dit noemen we de Eikelaan. En, Hier staan. zomereiken, dus Ja. je ziet het al. Maar die zijn dus ook al rond de 125 jaar oud. Er zijn nog meer invloeden uit de tijd van Metternich. Er zijn 10 rode beuken destijds aangeplant. Die stonden, naar gaat het verhaal, centraal voor het gezin. Maar het bijzondere daaraan is dat vanuit elk oogpunt dat je kijkt, zie je steeds 4 bomen op een rij staan. Dus daar was toen al over nagedacht. Ja. Dus de invloeden uit die periode zijn nog heel goed terug te zien in vandaag de dag. 10 rode beuken, vader, moeder en 8 kinderen. Ja. Wat kan een boom toevoegen aan een tuin? Ja, natuurlijk het groen. Maar een boom is ook een natuurlijke airco. Dus bomen in de tuin zorgen in de zomer voor heel veel schaduw. Maar doordat de bladeren ook verdampen, zorgt het ook dat het daardoor ook koeler wordt. Een boom is dus heel waardevol voor de tuin. En niet alleen voor jezelf, maar natuurlijk ook voor vogels en insecten om erin te leven. Ja.